Want als ik iets wil eten, moet ik kijken hoeveel eiwit erin zit. Ik heb ook een la met dingen die het wel mag. Zoals crackers en kaas en snoep. Dit is Top Docs Net Even Anders met Aniek. Ik ben Aniek, ik ben 10 jaar en ik heb vandaag een Paas ontbijt op school. Alleen is dat voor mij wat moeilijker omdat ik een stofwisselingsziekte heb en daardoor mag ik niet over eten. Hier is onze voorraadkast. Deze chocola mag ik niet. Deze eierkoeken mag ik ook niet. Van deze chocopasta mag ik een beetje. En van de appel mag ik best veel. In de koelkast is er nog meer. Zoals kip. Dat mag ik niet. Eieren. Die mag ik ook niet. En vlees. Maar ik mag wel jam of boter. Ik heb de stofwisselingsziekte OTC en ik heb het gekregen van mama en die heeft het gekregen van oma, dus het is erfelijk. Als je iets eet, komen er verschillende soorten voedingsstoffen je lichaam in. Koolhydraten, vetten, vitamine, mineralen, vezels en eiwitten. Eiwitten maken onder andere je spieren sterk en geven je energie. Soms kan het zijn dat je iets te veel eiwitten eet. Dat geeft niet, want jouw lever breekt te veel aan eiwit af en je plast of zweet er gewoon weer uit. Maar door een foutje in het DNA van Aniek werkt haar lever net even anders. Als zij te veel eiwitten eet, maakt haar lichaam er juist een heel gevaarlijke stof van. Ammoniak. En dat kan haar hersenen beschadigen. Door mijn stofwisselingsziekte mag ik niet te veel en ook niet te weinig eiwitten. Het moet altijd precies goed zijn, anders word ik ziek. Hier heb ik een schema van wat ik op een dag eet. Meestal eet ik dit in de ochtend als ontbijt. Maar het komt uiteindelijk altijd uit op 9 gram eiwit. Hier staan de eiwitten. Om 10 uur heb ik altijd fruit. Daar mag ik 1 gram eiwit. Bij de lunch, daar zorgen we ook altijd voor dat het om 9 gram eiwit komt. Om 3 uur mag ik een koekje of iets lekkers. Ook 1 gram eiwit. En bij het avondeten eet ik ook wel 10 gram eiwit. En op een hele dag mag ik dus 30 gram eiwit eten. En 30 gram eiwit is ongeveer het aantal eiwitten wat er in 1 hamburger zit. Altijd als ik iets wil eten, moet ik kijken hoeveel eiwit erin zit. En in 1 ei zit ongeveer 1 gram eiwit. Dus dan heb ik op 1 dag nog 29 gram eiwit over. Soms staat het niet op de verpakking hoeveel eiwit erin zit of weet ik het niet meer. En dan heb ik dit zelfgeschreven boekje waar het dan in staat. Nou, hier staat croissant van de bakker, 9,2 per 100. Mini aardappelkrokantjes, 3,6. Hier staat hoeveel er in mais zit en in sushi. En als ik het dan niet weet of het daar niet in staat, gebruik ik dit rekenmachientje om het mee uit te rekenen. Het is niet per se moeilijk om aan dit schema te houden. Soms is het wel jammer, want je kunt niet eten wat je wil. En je kunt niet, als het avondeten is of zo, kun je niet zomaar gewoon wat pakken. Het moet altijd eerst gewogen worden en dan kan ik het pas eten. En ik kan ook niet daarna nog meer opscheppen, want dan ben ik gewoon klaar met eten. En dan mag ik dan dus niks meer eten. Ik heb ook een la met dingen die het wel mag. Zoals crackers en kaas. En snoep. In het meeste snoep zit geen eiwit, dus dat mag Aniek. En ze moet ook iets, medicijnen slikken. Hier zijn allemaal drankjes en dit is mijn la met allemaal medicijnen erin. En hieronder liggen slangetjes, want ik heb ook nog een zonde. En door mijn zonde kan met een slangetje sommige medicijnen rechtstreeks mijn buik in. Als ik bij iemand ga spelen of logeren en ik ga daar eten, dan moet ik altijd van tevoren thuis eten afwegen en in bakjes doen en zo. En ik neem ook medicijnen, dus dan moest ik die ook helemaal meenemen. En dat is echt gewoon heel irritant. Maar het irritantste is dat die ouders of zo zich dan heel zorgen maken of wat ik er wel neem. Dus dan moeten ze altijd in de buurt zijn en moet ik het altijd zeggen en moeten ze het altijd controleren. En dat is echt gewoon soms wel heel irritant. Aniek moet altijd haar eten voorbereiden. En vandaag is het een bijzondere dag. Omdat het vandaag paasontbijt is, ga ik mijn eigen eten klaarmaken. Op school hebben ze allemaal paaseieren, maar die mag ik natuurlijk niet. Dus ik heb er één in een vervangen snoepje. Die ga ik dan even wegen. 0,2. In brood zit te veel eiwit, dus neem ik mijn eigen crackers mee. In
Ik neem chocopasta als beleg. Alleen is dit hele potje een beetje te veel. Dus haal ik er 8 gram uit. Weegschaal. Ook 0,2. Hier zit 0 gram eiwit in. Dus daar mag ik eigenlijk wel zoveel van als ik wil. En ik pak er gewoon van elke keer pak ik er eentje. En dan nu mijn favoriet. Die kan hier. En omdat het paas is, doe ik er ook nog leuke kuikentjes bij. Zo. En ik heb ook iets voor de klas mee. Hoi. Goedemorgen. Wat heb je meegenomen? Zinnen. Oké, lekker. Eten nu, op dit moment. Dat lijkt me ook wel weer lastig. Ja. Als je dan zo'n hele tafel ziet, dat je daar dan niks meer mag. Ja. Stom. Heel stom. Alsjeblieft, Thijs. Alsjeblieft. Iedereen eet nu chocolade-eieren en dat mag ik niet. Dus ik heb een speciaal blikje met snoepjes die ik wel mag. En daar kan ik dan uit kiezen. En deze kies ik nu. En zo heb ik dan ook iets wat ik mag eten. Als de andere kinderen iets eten wat ik niet mag. Dan blijft iedereen blij. Was het lekker aan u? Ja. Kom, laten we naar buiten gaan. Dit was TopDocs Net Even Anders.